Zeg Henk, ook je nieuwe single, het gaat weer als een tierenlier. Ja, het is een heel goed liedje. We hadden natuurlijk een paar maanden geleden een album uitgebracht. En dan verwacht je altijd wel een paar liedjes die dan boven komen drijven. En dit liedje was eigenlijk al van begin af aan ons favoriet. Ja, dan zie je ook dat de mensen dat ook weer leuk vinden. Dat is niet altijd het geval, want vaak heb ik ook wel een favoriet en dan pikken de mensen het niet op. Maar in dit geval wel. De mensen hebben het heel goed opgepikt. Een heel goed liedje en heel makkelijk mee te zingen. Hè. Dus dat is vooral wel heel herkenbaar. En er zit ook een mooie clip bij. Een hele mooie clip. Ja, je hebt hem ondertussen al een paar keer gezien. Kus me, inderdaad. Je zegt, het is makkelijk mee te zingen. Heel makkelijk mee te zingen. En ik was net even bij een andere zender hier, een stukje verderop. En ik noem verder geen namen. Maar die directeur zei tegen mij van nou, ik kreeg het album opgestuurd. En dan kies je altijd 2-3 liedjes uit die dan even in de rolering gaan. En dit liedje was eigenlijk gelijk mijn favoriet. En dan hoopte ik ook op dat hij dan later weer terug zou komen als single. Dan had ik het goed gehoord. Of dan heb ik het goed gehoord. En dat was ook zo, zegt hij. Dus het was wel een bevestiging. Maar ik hoorde ook mijn eigen liedje op de radio. En hij klapte gewoon uit. Hij is echt een topplaat. Echt. Dan is het album ook nog niet zo heel lang uit. Wat is dan je eigen favoriet daarvan? Ik heb ook zeg maar, een plaatcontract in Duitsland. En daar doe ik meestal de romantische liedjes. Vind ik het persoonlijk het mooiste. Ook op het Nederlandse cd vind ik dat het mooiste. Maar ja, in Nederland moet je bijna altijd wel met een beetje uptempo liedje komen. En tegen de winter gaan we wel een mooi romantisch liedje uitbrengen. Maar in Duitsland is dat wel het groot deel van het album. Bestaat dan wel 80%, misschien wel 85% uit romantische mooie liedjes. En dat doe ik eigenlijk het liefst. Dat vind ik eigenlijk het mooiste persoonlijk. Is Henk Damen een romanticus? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, ik ben wel romantisch. Ja. Ik ben ook wel toch wel graag thuis een tv'tje kijken met gezin. Dat vind ik altijd wel heel gezellig.